Vandaag zijn we bij familie Brasser, daar hebben ze 4 jonge kerkuilen en we gaan jou een ringetje geven. Hè? Kijk, dit is de vleugel van de kerkuil en we noemen dit de handpennen en dit de armpennen. Dus de arm en dit is eigenlijk de hand, het zijn allemaal vingers eigenlijk van die kerkuil. En dit is nummer 10, nummer 9, nummer 8, nummer 7 en zo verder. En nummer 18 meten we eigenlijk het buitenste bandje, dat meten we op om te zien of dat een mannetje of een vrouwtje is. Is dat breder dan 7,5, dan is het een vrouwtje. Is het kleiner dan 7,5, is het een mannetje. Wat schrijf je eigenlijk allemaal op? Ik schrijf de nummer van de ringen op en de vleugelmaat en het gewicht. En bij de torenvalken schrijf ik ook de dikte van de poot en hoe dun de poot is. En dan of het man of vrouw is. Hier hebben we een duidelijk een mannetje vast. Dit is grijs, die dekveren. En je ziet dat dat zwart hier zo echt in een pijltje uitloopt. Terwijl je niet echt van die banden hebt zoals je hier van onder ziet. Grijs en een pijltje, dat is duidelijk een mannetje. Ik ben Jimmy Pijken, ringer van roofvogels. Waarom wordt eigenlijk een vogel geringd? Nou, we ringen ze eigenlijk om, zodat ze later misschien terug worden gevonden. Al is het dood of misschien ergens levend, worden ze in een kast misschien weer gevangen. En dan weten we wat voor afstand die hebben afgevlogen. Dus hier zijn ze geboren in deze kast. Maar als ze ergens in Frankrijk worden gevonden, weten we dat die dus naar Frankrijk is gevlogen. En weten we een beetje waar die vogels naartoe gaan. Hoe ring je zo'n vogel eigenlijk? Nou ja, je hebt het gezien. We klimmen naar boven, we halen ze eruit en we meten eigenlijk van alles op. En dan bekijken we dus hoe oud het beestje is, hoeveel gewicht hij heeft, of die goede conditie heeft. En vervolgens doen we ze een ringetje om met een tang en knijpen we dat eigenlijk dicht. Ring je ook andere vogels? Ja, ik ring eigenlijk alle soorten roofvogels, lechtvalken, bruine kiekendief, buizerd, kerkuilen, bosuilen. Eigenlijk alles wat roofvogel is, dat ring ik ook. En welke roofvogel ring je eigenlijk het meest? Torenvalk, dat is toch de soort die het meest geringd wordt door ons. En hoeveel torenvalken ring je per jaar? We hebben zo'n 30 kasten die we controleren en ik denk dat daar ongeveer ja, wat zal het zijn, 70% altijd bezet is. En het ene jaar zijn het wat meer dan de andere jaar. Dit keer zijn er heel veel jongen in zo'n nestkast, dus dan gaat het over 6 jongen, dus reken maar uit. Wat voor vogel komt hier eigenlijk het meest voor? De torenvalk zit hier ook wel redelijk wat, maar is eigenlijk een beetje aan het afnemen. En de buizerd die neemt zeker toe, dus in elke boomrij kun je soms aan een buizerd tegenkomen. Dat is eigenlijk een soort die het meeste hier voorkomt. Wil je nog wat delen? Ja, als mensen willen helpen met onderzoek naar roofvogels, mogen ze dat zeker doen. Dan moeten ze even kijken op de website roofvogelszeeland.nl en daar kunnen ze ook helpen, want we zoeken zeker nog helpende handen. Ik heb weer meer geleerd over het ringen van kerkuilen en torenvalken. En wat vonden jullie ervan? Prima. Tot ziens.